De coalities beginnen vorm te krijgen in de Zeeuwse gemeente. Maar het gaat er niet overal even vredelievend aan toe. Mensen hebben hier blijkbaar nogal een hekel aan u. Ja, het is wel overrompelend inderdaad. Ja, helaas. Het is jammer. En verder in deze uitzending. Een pasje om je dorp in te mogen. En het campingleven begint, maar niet hier. Goedenavond. Welke politieke partijen hebben het de komende 4 jaar voor het zeggen in de Zeeuwse gemeente? In ongeveer de helft van de gemeenten is dat inmiddels duidelijk en ligt er een voorstel voor een nieuwe coalitie. Maar er zijn soms ook nog flinke hobbels te nemen, zoals op Schouwen-Duiveland bleek gisteravond. Volgens verkenner en oud-burgemeester Gerard Rabelink zijn de politieke verhoudingen op Schouwen-Duiveland ernstig verstoord. Dit nadat Margot Lemson van oppositiepartij VVD stelde zich geïntimideerd te voelen door andere fracties. Ze spreekt van dreigende situaties, maar wil geen namen noemen. En andere partijen zijn daar nog steeds boos over. Men zegt dus, we hebben geen vertrouwen in een partij of in een persoon. Zo wordt het eigenlijk. In de VVD? In de fractie van de VVD, of de partij de VVD. En de fractievoorzitter zegt dat ze zich bedreigd en geïntimideerd voelt door andere fracties. Dat is in de raad juist uitgesproken, althans gevraagd, wie is dat dan? En daar wordt geen antwoord op gegeven. En dan blijkt dus dat dat een beetje een eigen leven is gaan leiden. En dat leidt dan tot wantrouwen naar elkaar toe. Mensen hebben hier blijkbaar nogal een hekel aan u. Ja, het is wel overrompelend inderdaad. Ja, helaas. Het is jammer. We hebben geprobeerd altijd constructief samen te werken. We zijn natuurlijk wel een oppositiepartij tegenover een coalitie. En dat kan af en toe wat wreveling geven. Maar ja, wij denken zelf dat we heel constructief hebben samengewerkt. En we moeten even kijken hoe we dit verder gaan ontwikkelen. Toch zegt u, de VVD hoort eigenlijk in dat college van burgemeester en wethouders thuis. Ja, de VVD is winnaar, heeft 5 zetels. Dat betekent dat je niet over elkaar moet praten, maar met elkaar moet praten. Dus ik zeg ook, ga nou met elkaar in gesprek en probeer tot een oplossing te komen. In de gemeente Veeren kwam gisteravond wel een eenduidig voorstel van verkenner Twan Poppelaars. Lokale partijen Samen voor Veeren en de SGP blijven zitten en kiezen nu voor CDA en GroenLinks PvdA. Het CDA slingerde jaren tussen coalitie en oppositie en is blij dat ze nu weer mee mag doen. U was in het verleden wethouder voor het CDA. Keert u weer terug als wethouder? Ja, wij hebben als CDA meerdere mensen die eventueel wethouder zouden kunnen worden. Maar ik loop Dus gaat u het zelf doen? Ik loop even voor de... Nou, dat weten we nog niet. Misschien. U staat erbij te lachen, hè? Ik blijf altijd lachen. Als je in de politiek niet kan lachen, dan is het niet leuk. Ik praat erover verder met collega Ariane Laforte. Ja, jij volgt de coalitievormingen. Het begint nu wel te lopen, hè? Ja, bijvoorbeeld ook in Rijmerswaal is het duidelijk. De grootste partij daar, de SGP, die heeft ervoor gekozen om nog eens 4 jaar door te gaan met Leefbaar Rijmerswaal. Nou, we waren dus gisteren onder andere in Veer en tot onze verbazing zagen we daar Leefbaar Rijmerswaal voorman Marien Westra te zitten. Dus ja, wat deed die daar? Nou, die bleek daar te zitten omdat hij de lokale partij in Veeren heeft begeleid. Maar ja, ook in zijn eigen Rijmerswaal. Dus een coalitie, 4 jaar samen nog met de SGP. En dat is best een bijzondere combinatie. Want Marien Westra die heeft zich in het verleden nogal eens spottend uitgelaten over de SGP. En sprak dan bijvoorbeeld over een Revo-kalifaat. Ja, er zijn wel meer van die dingen dat je af en toe een slip op de tong hebt. Maar dan moet je maar heel snel inslikken en heel snel vergeten. Maar het zijn alles bij elkaar natuurlijk drukke tijden voor u. Hè? En natuurlijk, nou ja, Leefbaar Rijmerswaal. U staat hier bij de gemeente Veeren. U bent ondertussen ook nog verkenner in de gemeente Borselen. Hoe houdt u het vol? Ja, ik ben vanmorgen heel vroeg weggegaan op een bordje Brenta. En nu vanavond kom ik hier en ik heb een heel klein vierkant gebakje op. En dat is waar ik op heb geleefd vandaag. Dus u heeft honger? Ik heb honger, ja. Dat wordt straks eventjes langs de McDonald's. Vanaf vanavond 9 uur is de Vlakentunnel dicht, 10 dagen lang. En dat betekent omrijden. Dat heb je nog niet zomaar geregeld. Rijkswaterstaat plaatste 450 borden en hekken, zet 25 verkeersregelaars in, 8 dicties voor die regelaars. En er zijn toegangspasjes voor sommige dorpen. Hier in Schoren, vlakbij de Vlakentunnel, gaan ze ook last krijgen van de afsluiting. Omleidingsroutes en langere reistijden, maar ook mogelijk sluipverkeer door het dorp. Om dat tegen te gaan heeft de gemeente Capelle een speciale pas in het leven geroepen voor de inwoners. Want hoe gaat het straks met de toegangspas?
Wordt het dan makkelijker als we het dorp nog binnenkomen? Hoe wordt er naar gekeken door verkeersregelaars? Dat een beetje, ja, ik ben benieuwd. De pas moet overlast helpen voorkomen. Want dorpsbewoners merken het altijd meteen als er iets is met de Vlakertunnel. Het is wel eens meer als er een storing is met de Vlakertunnel. Dan, als dat schoor al gauw helemaal vast, dan komen ze allemaal hier binnen door. En dan kan er bijna niet in en bijna er niet uit. Dus dat is lastig. Moet u er zelf veel door die komende 10 dagen met de auto? Niet door de Vlakertunnel. Ik ga richting Zeeuws-Vlaanderen voor mijn werk. Maar dan heb je er ook last van natuurlijk, want ik moet richting Capelle moet ik invoegen. En dan, dat is heel lastig natuurlijk, want dan is het ook heel druk binnendoor. Hoe gaat u dat doen de komende 10 dagen? Ik heb vakantie genomen. Speciaal voor de afsluiting? Ja, het kwam eigenlijk ook wel goed uit. Dus en ik ben aan het metselen, dus dan kan ik dat mooi afmaken. Een grote brand vanmorgen in een woning aan de Ketelkade in Goes. De brand begon in een aanbouw en sloeg daarna over naar het dak van het huis en naar het dak van de buren. Beide daken liggen vol zonnepanelen, wat het blussen bemoeilijkte. Niemand raakte gewond. In de gemeente Borselen, naast het gemeentehuis, is vandaag een kunstwerk onthuld. Al ging dat met enige moeite. Het past bij de wijk, waar straten zijn vernoemd naar 13 prominente vrouwen. We zien 3 platen steen, graniet. Die zou je kunnen zien als lagen van de bevolking, van waaruit een vrouw zich heeft losgemaakt. Want het is echt wel een eer om zo'n kunstwerk te kunnen maken. Want het blijft hier, als het goed is, heel erg lang staan. Het initiatief ervoor komt van vrouwelijke oud-raadsleden van Borselen. Het is zo ontzettend passend en mooi robuust. Je kan er niet omheen, de teksten ook die erin gegraveerd zijn. Dus een echt waardevolle toevoeging aan een stukje emancipatie. Het campingseizoen staat op het punt van beginnen. Jaarplaatshouders halen de stofdoek door hun chalet of staakerven. Tuintjes worden onkruidvrij gemaakt en voortenten opgezet. Maar dat geldt niet voor vakantiepark Marina Beach in Hoek. Daar is het stil. En dat blijft voorlopig zo. Wie over het terrein van Marina Beach rijdt, komt nauwelijks iemand tegen. Verlaten caravans en lege plekken. Het is doodstil op wat fluitende vogeltjes na. Wat ooit een florerend vakantiepark was, is nu een spookcamping. Ja, ik praat erover met Mercy Kamermans. Jij bent dus pas weer bij Marina Beach geweest. Het is akelig stil, dat zien we. Maar even terug nog naar vorig jaar toen het park gesloten werd. Hoe zat het ook alweer? Ja, in vorig jaar augustus werd het park dus gesloten op last van de gemeente Terneuzen. En dat kwam omdat Peter Gillis geen exploitatievergunning kreeg. En dat had er weer mee te maken dat hij niet door de bibeltoets kwam. Ja, daarbij wordt gekeken of er een gevaar is dat de vergunning wordt misbruikt. En daar was dus sprake van. Waarom precies, dat weten we niet, want daar rust de geheimhouding op. Maar we weten wel natuurlijk dat er meerdere rechtszaken lopen tegen Gillis. En dan gaat het om illegale bewoning op die parken, valsheid in geschriften en bijvoorbeeld fraude. Nou is het inmiddels 7 maanden geleden, die sluiting. Zijn er ontwikkelingen? Het korte antwoord is eigenlijk nee. De gemeente Terneuzen zegt, ja, de situatie is onveranderd. Je mag niet recreëren op Marina Beach. Er is geen nieuwe exploitant in beeld. Er is geen vergunning aangevraagd. Dus het is en blijft voorlopig stil op de camping. En het is ook niet het enige Ooststappenpark waar dat voor geldt. Van de 9 parken in Nederland en België zijn er op dit moment nog maar 4 open. Nou ben je al vaker bij Marina Beach wezen kijken. Toen waren er echt nog een paar mensen die daar toch verbleven. Waarom was dat? Ja, eigenlijk allemaal mensen die daar verbleven vanuit woningnood. Die konden gewoon echt nergens anders heen. Want je verblijft daar op dit moment echt niet voor je lol. Het is daar doodstil natuurlijk, je woont er illegaal. En zo kwam ik ook Renate tegen die gewoon op dat moment nergens anders heen kon. Ja, dat zijn geen keuzes die je maakt als moeder. Nee. Niet met 5 kinderen en op deze leeftijd. Dat wil je niet. Elk kind verdient een huis. Dat was afgelopen najaar. Nu, maanden later, treffen we Renate opnieuw. In een lege caravan. We hebben nou een woning en heel anders dan dit. Ja. En hoe is dat zo gekomen? Ik kreeg een privéberichtje van een vriendin. Met dat een woning leeg kwam, een huisje verderop bij haar. Ik heb daarop gereageerd en dat doorgegeven ook aan de instanties die me geholpen hebben.
En we hebben met z'n allen superveel druk erop gelegd en gebeld en gedaan. En uiteindelijk heb ik 20 januari de sleutel gekregen. En dat huurhuis kwam geen dag te vroeg, want het was een behoorlijk stressvolle tijd. Toch het illegaal zitten, denk ik. Wat je toch wel een beetje alert maakt en angstig aan. Overleven. Voor Renate en haar kinderen breekt nu een nieuwe periode aan. Wonen in een echt huis. Nu begint weer een beetje de rust terug te keren en het normale leven begint weer. Ja, super blij. Ja, dat is goed nieuws voor haar. Maar er zijn natuurlijk ook gewoon van die jaarplaatshouders. Ja, voor hen is het gewoon balen, toch? Ja, ik heb sommige van hen gesproken. Ja, het is gewoon echt een trieste bedoeling. En sommigen hebben eieren gekozen voor hun geld. Die hebben hun chalet weggehaald. En die gaan nu op een andere plek genieten. Maar ja, dat is niet voor iedereen weggelegd. Eerst kost dat heel veel geld. Maar je hebt ook chalets die dat gewoon niet meer aankunnen, omdat ze dan ongeveer uit elkaar vallen. Er zijn ook nog wel enkele mensen die houden hoop. Die hebben zoiets van, ja, misschien kunnen we toch nog dit seizoen recreëren onder bepaalde voorwaarden. Maar het ziet er toch echt wel somber uit. Wie echt wil genieten van het campingleven, ja, die moet zijn heil ergens anders zoeken. Dankjewel, Mercy. Het was vandaag opnieuw een warme lentedag met temperaturen ruim boven de 20 graden. Op sommige plekken werd het zelfs nooit eerder zo warm op 9 april. In de loop van de dag kwam er meer bewolking, maar het bleef wel droog. Ook morgen een dag met flink wat zon, maar het is met 13 à 14 graden wel een heel stuk koeler. Tot zover. In onze app en op de site vind je nog tips om energie te besparen. En dat is wel de moeite waard met die hoge energieprijzen. Volgens een deskundige kan het heel eenvoudig. Bijvoorbeeld door de plek waar je gordijnen hangen. Nou, dat vind je allemaal online. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.